Nu hoef je nooit je jas meer aan te trekken en te hopen dat je lichten doet. Laat buiten de stormwind nu maar razen in het donker, want binnen is het licht en warm en goed. Hand in hand naar buiten kijken, zweven door de tijd. Ik zie het vuur van hoop en twijfel in je ogen en ik ken je diepste angst. Want je kunt niet zeker weten en alles gaat voorbij. Maar ik geloof, ik geloof, ik geloof, ik geloof, ik geloof in jou en mij. En als je 's morgens opstaat ben ik bij je en misschien heb ik al tegenzet. En als we 's morgens opstaan, gaan we lopen door de duinen. En als het regent, gaan we terug in bed. Uren langzaam wakker worden, zweven door de tijd. En het licht van de gordijnen en ik weet, het verleden geeft geen zekerheid. Want je kunt niet zeker weten en alles gaat voorbij. Dank u wel. Leeuwarden, ontzettend leuk dat we hier uitgenodigd zijn op deze prachtige plek. Mag ik wel zeggen, hier zo aan het water. Mensen in de bootjes. Hoeveel bootjes liggen er vanavond, jongens? Een stuk of 6, zo'n beetje. Koud, hè, vanavond. Het is koud, hè, ineens. Ja, het begint... Ja, jullie kunnen dat heel goed, ja. Vuurtjes op de bootjes. Wordt er een beetje gedronken ook nog op de bootjes? Ja? Dan komen we even naar de bootjes toe. Nee, gezellig. Nu. Ja, nu ja. Of ga maar even hierheen. Kom maar een drankje brengen weer zo bij het ponton.
Mensen, fantastisch dat we hier zo vanavond zijn. En met een fantastische band achter ons, dames en heren. Geef ze een groot applaus. En natuurlijk ons fantastische orkest. Applaus, dames en heren. En ja, ze zijn de meest knappe van Nederland, Arjan Spies. Applaus! En uiteraard rechts van mij, maar links voor u, Dave! Dank u wel, dank u wel. En niet in de laatste plaats sturen, dames en heren, Boudewijn de Groot, want daar spelen we vanavond een aantal nummers van. En dit is toch wel misschien wel zijn mooiste nummer wat hij ooit geschreven heeft. Het heet Testament. 2, 3, 4... Na 22 jaren in het leven maak ik het testament op van mijn jeugd. Niet dat ik geld of goed heb weg te geven, voor slimme jongen heb ik nooit gedeugd. Maar ik heb nog wel wat mooie idealen, goed van snit hoewel ze uit de mode zijn. Wie ze hebben wil, die mag ze komen halen, vooral jonge mensen vinden ze nog fijn. Aan mijn broertje dat zo graag wil gaan studeren, laat ik met plezier het adres naar van mijn kroeg. Waar ik te veel dronk om een vrouw te imponeren en daarna de klappen kreeg waarom ik vroeg. En dan heb ik nog een stuk of wat vriendinnen die wel opgevoed en zeer verstandig zijn. En waarmee je dus geen donder kunt beginnen, maar misschien krijgt iemand anders zo wat lijn. Voor mijn neefje zijn mijn onvervulde wensen wel wat kinderlijk, maar ach, ze zijn zo diep. Ik behoorde immer tot die groep van mensen voor wie het geluk toch altijd harder liep. Aan mijn vrienden laat ik gaan het vermogen om verliefd te worden op een meisjeslag. Zelf ben ik helaas een keer te veel bedrogen, maar wie het eens proberen wil, die mag. Vriendinnetje, ik laat je alle nachten dat ik tranen over jouw ontrouw heb gestopt. Maar ik wou het wel, ik zal geduldig wachten tot ik lach, omdat jij opbelazend wordt. En de leraar die mij altijd placht te dreigen, jongen jij komt nog op het verkeerde pad. Kan tevreden zijn en hoeft niets meer te krijgen, dat wil zeggen, hij heeft toch gelijk gehad. Daar gaan ze hoor. Voor mijn ouders is het album met de plaatjes die zoals getuigen van een blijde jeugd. Maar ze tonen niet de zouteloze praatjes die een kind opvoeden in eer en deugd. Verder krijgen ze alle dwaze dingen terug die ze mij te veel geleerd hebben in die tijd. Ze kunnen mij tenslotte ook niet dwingen groot te worden zonder diepe rouw en spijt. En dan heb ik ook nog enkele goede vrienden, maar die hebben al genoeg van mij gehad. Dus ik gun ze nu het loon dat ze verdienen, alle drank die ze van mij hebben gehad. Verder niets, er zijn alleen nog een paar dingen die ik houd omdat geen mens er iets aan heeft. Dat zijn mijn goede jeugdherinneringen, die neem je mee zolang je verder leeft. Dames en heren, de laatste die we doen. Ljouwert, Leeuwarden, hartstikke bedankt voor jullie plezierige aandacht. Mensen op de televisie ook, mensen thuis, hallo! Deze heet Verdronken Vlinder. Zo te sterven op het water met je vleugels van papier. Zo maar drijven naar vliegen in
de wolken drijf je hier. Met je kleuren die vervaren, zonder zoeken, zonder vragen. Bij de lucht voor altijd rusten, met de bloemen die je kusten. Kleuren die je hebt geweten, alles kan je nu vergeten. Op het water vlieg je heen en weer. Zo te sterven op het water met je vleugels van papier. Als een vlinder die toch vliegen kan tot in de blauwe lucht. Als een vlinder altijd vrij en voor het leven op de vlucht. Wil ik sterven op het water, maar dat is een soort van later. Ik wil nu als vlinder vliegen op de bloemenbladen wiegen. Maar zo hoog kan ik niet komen, dus ik vlieg maar in mijn dromen. Altijd ben ik voor het leven op de vlucht. Als een vlinder die toch vliegen kan tot in de blauwe lucht. Om te leven dacht ik je zou een vlinder moeten zijn. Om te vliegen heel ver weg van alle leed en alle pijn. Maar ik heb niet langer hinder van jaloers zijn op een vlinder. Als zelfs vlinders moeten sterven, laat ik niet mijn vlucht bederven. Ik kan zonder vliegen leven, wat zal ik nog langer geven? Om een vlinder die verdronken is in mij. Om te leven hoef ik echt geen vlinder meer te zijn. Dank u wel, tot ziens, bedankt hoor.